en over anderhalf uur onze tweede speelfilm van vanavond bij Veronica. Maar nu eerst Ruud Hendricks in gesprek met minister-president Lubbers. Meneer Lubbers, goedenavond en welkom bij Veronica. Ik wil eerst even met u praten over dit rapport, Bereidheid tot verandering, van de Commissie Structuur en Financiering Gezondheidszorg. Een hele mond vol in de wandelgangen de commissie Dekker naar de topman van Philips. Dat rapport dat handelt over de mogelijke bezuinigingen op de gezondheidszorg vanaf 1990. En als de aanbevelingen uit dit rapport zouden worden opgevolgd, dan zou dat betekenen per 1990, als ik het goed begrepen heb, 12.000 bedden minder, 40 ziekenhuizen minder, 225 specialisten werkloos, een splitsing van 85% van de gezondheidszorg in een basisverzekering en 15% die in een vrijwillige verzekering terecht zou komen. CDA en VVD hebben daar positief op gereageerd. Anderen, met name het FNV, heeft daar zeer negatief op gereageerd en heeft gezegd, de laagst betaalden die komen weer het slechtste af. En FNV heeft zelfs gedreigd met stakingen. Moeten we daar bang voor zijn? Nou, eerst over de voorstellen van de heer Dekker en de zijne zelf. De hoofdlijn daarin is eigenlijk te komen in Nederland tot een basisverzekering voor het grootste deel van je gezondheidskosten. U zei het al, 85%. Voor iedereen, dus voor jong en oud, voor mensen met lage inkomens en hoge inkomens. Dat kan alleen als je de verzekeringsbedrijven verplicht om iedereen aan te nemen, ook degene die niet zo erg gezond is en die dus een groot risico in gezondheidstermen met zich meebrengt. Ik geloof dat dat een heel goed punt is en ik denk ook dat de werknemersorganisaties daarvoor waardering zullen hebben. Dan blijven er twee punten over, denk ik. Dat Dekker voorstelt en de zijne om toch ook een aantal geneeskundige risico's niet bij voorbaat voor iedereen verplicht te stellen. Maar iedereen kan zich straks natuurlijk wel verzekeren. Daar moeten we beter naar kijken hoe dat precies uitwerkt. En dan zijn er zoals altijd weer de inkomenseffecten. De heer Dekker en de zijne hebben dat nu heel voorzichtig en heel pessimistisch uitgerekend. En dan zeg je, nou, er zit hier en daar inkomensachteruitgang in. We moeten dus bekijken of we daar oplossingen voor kunnen vinden. Wat u zei met betrekking tot de ziekenhuisbedden, zou ik dit willen zeggen. Er zijn inderdaad tendensen in de gezondheidszorg dat we met minder ziekenhuisbedden geleidelijk toe kunnen, omdat bepaalde behandelingen sneller kunnen. En het is natuurlijk niemand mee gediend om te lang in een ziekenhuisbed te blijven, die vaak heel kostbaar zijn, die ziekenhuisbedden. En er zitten dus mogelijkheden in voor een zeer geleidelijke vermindering. Leegstand van bedden, zeg maar. Maar ik vroeg u eigenlijk, bijvoorbeeld die 15% van die vrijwillige extra verzekering. De mensen die een lager inkomen hebben, zullen dat minder snel doen. Die worden daar dus extra door getroffen. Die moeten meer geld uitgeven, worden aangetast in hun koopkracht. Het FNV heeft gezegd, als dat gebeurt, dan gaan wij staken eventueel. Moeten we daar bang voor zijn of zegt u, daar wil ik wel over praten? Nou, het is 1990, er moet nog zoveel overleg gevoerd worden. Ik zou in ieder geval één misverstand weg willen nemen, wat ik hier en daar hoor. Dat is mensen in de kranten lezen ze die negatieve inkomensplaatjes en lezen daarnaast dat je ook nog bepaalde dingen zelf zou moeten verzekeren omdat ze buiten het basispakket zitten. Nu is het zo dat de heer Dekker het zo uitgerekend heeft alsof je alle risico's die je maar kunt bedenken, gezondheidstechnisch, allemaal verzekert. Dus je mag die twee problemen niet optellen. Als je alles verzekert, werkelijk alles, dan treden bepaalde inkomensnadelen op. En dan kun je zeggen, nou, die vind ik iets te groot en die probeer ik te matigen. Ik denk dus dat de hoofdlijn van het rapport goed is. Maar iedereen heeft natuurlijk het volle recht om te wijzen op bepaalde zwakke punten. En ik zeg er ook bij, als er geen bereidheid tot verandering is, moet je niet denken dat alles mooi wordt. Dan zul je zien dat jaar in jaar uit de premies van de ziektekostenverzekering blijven oplopen. En die dingen die niet verzekerbaar zijn, de eigen risico's die er nu ook zijn tot op zekere hoogte, dat die ook kostbaarder blijven worden. En ik denk dat ook daar niemand mee gebaat is. Maar meneer Dekker die is niet zo blij, hè, als u aan dat rapport wat dingen gaat veranderen. Die zegt het is eigenlijk een beetje slikken of stikken. Nou ja, kijk, slikken of stikken geloof ik niet. Maar je moet wel vaststellen dat je op moet passen in zo'n situatie dat allerlei groepen van mensen die iets niet leuk vinden, als je dan zegt, nou, laat dat dan maar zitten voordat je het weet, heb je dan weer een lappendeken. Ik noem één voorbeeld. Hierin is de gedachte opgenomen dat specialisten, dus niet de huisartsen, maar de specialisten, dat die, en dat is afwijkend van nu, hun werk doen, een goede werk.